4 weken in totaal gaat het dik dicht. Wat vind je ervan? Nou, waardeloos zelf, hè. Het is zo eerst en belangrijk nog. En toen had je een mogelijkheid om maar een wereldtuin om die dat sloegen. En dat dan het is ik nog allemaal labben doen, jong. Net als tegen het tiental bordjes ben er nog heel tijd automobilisten die het proberen. Maar de voorwij in Kalmersweg is en blijft de onkomende mannen dicht voor het autoverkeer. Dat betekent dus een maandenlang omrijden. Ik ben geen aannemer, maar je kunt er rustig op vertrouwen. Dus dat is mensen daar heel goed op aantreinen gaan om het zo kwaad mogelijk te doen. Alleen het moet wel goed. Het gaat weer voor zeg maar, 20 hier dit weer maar de kleer lezen. Dus als je dat dan op maanden scoort, ja, wat is dat op mensen leven? Wat? De dijk wordt nou helemaal van asfalt, zodat omwaaien net meer van zwaar verkeer in hoe zitten te scorgen. Dus ambtenaren die gaan verschillende keren met de buurtbewoners om tafel geweest. En hun wensen die ben mijn naam in dit plan. Inwoners van de Zwaag vinden het al een jaar, maar lang doorheen. Nou, dat ligt nergens op. Je moet helemaal omrijden, daarachter al. Of daar al. Want je kiest je net achter terugrijden, daar net. Dat is ergens een plak dan. En is daar die boer die wordt het loon het kwijt, dus dat komen we net terugrennen. Want de omleidingen die vinden jou net heel noffelijk, laat ik het zo nemen. Nee, want dat ik naar Burger maar dan mag ik een wilde omrijden. Of ik naar de West-Rijn maak om wat dan mag ik een wilde omrijden. Dus ik bedoel, en dan een dikke maand en joe dus ik al niks.